zeg van, nou ja, ik ken mensen die beginnen 's morgens als ze uit bed komen altijd met een boterham, met kiers en schroop. Dat is bij Pamela niet zo, hè? Nee, dat is ook niet van hier. Dat is oorspronkelijk van Hilversum. Oh! Dat is import. Import. Ja. En waar ben je van dan? Ik ben van Hulsberg. Van Hulsberg. Oké. Ja. Ja, komt ze eraan? Ja, ze komt eraan. Leuk is dat, hè? Bezorgde buurmannen. Ja. Marcel, hij hoeft ze niet bang te zien dat ze dich de vriendin weghalen. Of ziet je getrouwd? Nee. Hé, maar als die uit Hilversum komt, hè, waar is ze die gevonden dan? Of heeft die dik Ze woonde hier. Ze is hier komen wonen een jaar of 6 geleden, denk ik. Nou, Scheijn is ze naar hier gekomen. Oké. En wie ziet je dan aan elkaar blijven plekken? Via een zuster. En een discotheek hebben we elkaar ontmoet, ja. Oh. Dus. Maar daar komt de Italiaanse freak. Hallo Pamela. Goedemiddag. Maar ik zal ze even binnen zetten, die zijn... Dat lijkt me handig. Want ze willen natuurlijk over de Fiat wat weten. Dat snap je. Ik zag jullie al rijden. Ik Ja, wij zagen jou lopen. Oh jee. Ja. En toen meende ik al... Ja, ik kon het type niet precies herkennen. Maar toen zagen we deze staan, toen we de straat inreden. Ja, klopt. En toen zei de buurman in het Bordeaux-rode polootje, die zei van, ja, ze is even een rondje met de honden doen. Ja, En toen was 1 en 1. 2. En ik had de tatoeage gezien. Toen dacht ik bij mezelf, dan moet dat wel het bultje zijn geweest. Ja. De rugzak. De rugzak. Ja. Nou, ja, voor mij smurfje. Ja, ik heb ze gezien op de hoedenplank. Ja, nou niet alleen op de hoedenplank. Hij is overspoeld met smurfjes. Oh ja? Ik heb mijn sleutel dus binnen liggen ervan. Maar ja, ik wil best even de sleutel pakken. Nou ja, god, volgens mij... Dan mag je er van mij ook nog in gaan zitten. Past dat? Vast wel. Nee, blijf even hier. Blijf even hier. Want hij heeft wat liefde nodig, volgens mij. Ja, dat klopt. En ik ben op zoek naar iemand die dat goed kan. Maar die heb ik nog niet gevonden. Heeft dat ook iets dan met een prijskaartje te maken? Altijd. Kijk, er zijn er natuurlijk bij die hele hoge prijzen daarvoor vragen. En het moet een hobby blijven. Ja. Ik wil er best wel wat centen tegenaan gooien, maar het moet wel een hobby blijven. Hoe is hij verder? Onderkant is helemaal goed. Motortje? Motortje is goed. Heb dit jaar zijn laatste APK gehad. Want ze is 50 geworden. Oh. En na 50 hoeft het geen APK meer te hebben. Maar als liefhebber laat je hem wel op zijn tijd even keuren. Of, tussen aanhalingstekens. Of in ieder geval nalopen door iemand die er verstand van heeft. En Pamela, waarom is het een ze? Hij mag ook. Nou ja. De ene keer is het ze, de andere keer is het hij. Hangt een beetje van jouw... Van de stemming af. En van het weer. Nou zei Marcel, die zei van, jij werkt in de stroopfabriek. Ja, klopt. Ik werk bij Canisius. Ja, hoe leuk is dat? Ja, dus dan maak je ook een beetje reclame voor ze, hè? Maar, ja, ik heb nog nooit we hebben al heel veel vreemde auto's in dit programma gehad. Heel veel mooie auto's, opmerkelijke auto's, vreemde auto's. Maar nog nooit eentje met een stroopbusje, blik erachterop. Maar al helemaal niet met een kaas. En die kaas, is dat meer iets van Hilversum, waar jij vandaan komt? Niet specifiek, maar kaas is wel Hollands. Absoluut. En ja, het is een Italiaans autootje, maar je rijdt in Holland, Nederland. Ja. Kaas is Nederlands, laten we het netjes zeggen dan, hè? Niet Hollands. Formaggio, hè? Ja, formaggio. Formaggio. Is het een echte kaas of een neppert? Echt plastic. Okay. Nee, want het moet wel... Ja, anders was hij al lang weggesmolten. Maar op een dag als vandaag zou je dan de strepen zien hangen, hè? Hoe vaak rij je erin? Dagelijks. 3 kilometer van hier naar Schinnen en 3 kilometer weer terug. Oké. Naar de fabriek. Maar zoals vanavond is er in Hoensbroek weer een oldtimer meeting. Gaan we daar weer heen. Kan ook nog de oldtimer bus pakken. Ook een Fiat. Een campertje. Camperbusje. Dat is Ja, die is nog zeldzamer als die. Jij weet waar die afkorting voor staat, hè, Fiat? Ja,
Fiasco Italiano Automobili Tramalanto, hè? Ja, zoiets. Ja. Ja, dat is het pseudoniem een beetje. Maar ik moet zeggen, laten we het afkloppen. Ze laat me bijna nooit staan. Ik moet ook heel eerlijk zeggen, mijn allereerste autootje was ook een Fiasco Italiano Automobili Tramalanto. Heb ik alleen maar plezier van gehad. Oké, hij roest een beetje. Ja, maar dat deden de meeste Italianen al op de folder. Ja. Auto's bedoel je dan, hè? Ja. Even naar het busje. Ja. Want gaan jullie daarmee op vakantie? De bedoeling is wel dat we ermee weggaan. We zijn hem nog aan het opknappen. Ik heb hem in het donkerblauw gekocht, zonder APK erop. En met een heleboel oude meuk erin. Ik ben er aan mee bezig, maar hij is nog niet optimaal. Het gordijntje is door de warmte naar beneden gevallen. Ja, dat maakt niet uit. Dat moet je dus niet op de film zetten. Jawel, je zegt toch dat je eraan bezig bent nog? Ja, dus... Hij Maar is deze is een stuk zeldzamer als de 500, moet ik zeggen. Als je op kenteken gaat zoeken... in Nederland zijn er ongeveer een stuk of 40 nog op kenteken van deze. Waarvan ongeveer dan de helft nog APK-keuring heeft. Heb je hem zelf geverfd? Ja. Nog niet eens zo slecht. Kwastje, roller? Ja. Gewoon, maar die gaat met de tijd... Als die andere weer helemaal up-to-date is... dan gaat deze ook nog een keer naar een goede spuiter toe. Wat betekent dat dan voor jou? Auto's en Italië? Ja, auto's, dat zit in je bloed, denk ik. Dat is er al van jongs af aan. Mijn vader sleutelde wel aan auto's vroeger en dan keek ik als jong kind mee. Mijn ex-man die zat met auto's. Mijn kinderen, ik heb 3 zoons, die zitten alle 3 in de auto's. De oudste is eerste autotechnicus. De tweede is carrosseriebouwer en de derde die is plaatwerker-spuiter. Dus ja. Sorry, Pamela, maar en dan nog ben jij op zoek naar iemand die auto onder handen kan nemen? Ja. Waarom doet een van jouw zoons dat niet dan? Omdat ik geen contact met ze heb. Ach. Dus, ja. Hoe kan dat nou? Ja, scheiding hè. Oh jee, ja. Maar ja, het leven gaat door, dus we gaan vrolijk verder. En dat kleine dingetje daar op de straat heeft mij door een vervelende periode heen geholpen. En binnen de grote Fiat-familie in Nederland, de Fiat 500 Club Nederland... daar heb ik een aantal vrienden zitten en die slepen je door slechte tijden heen. En daar heb je leuke periodes mee in de betere tijden. En daar doe je het dan voor, hè, zeggen we. Heb je Marcel nog niet genoemd? Die kende ik toen nog niet. Oké. Die heb ik pas leren kennen toen ik hier in Limburg woonde. Ja. Ja, hij vertelde dat je pas een jaar of 6 hier woont. Ja, dat klopt. Ja. 6,5. Ja, en in de discotheek in Zusteren? Hebben we elkaar bijna letterlijk tegen het lijf gelopen. Pats, boem. Ja, nou eigenlijk wel ja. Ja, zo was het wel. Ja, en we zijn inmiddels 5,5 jaar verder. En we hebben het leuk samen. Kijk, dat is belangrijk. En daar doen we het ook voor. En jullie zien jezelf ook wel dan lekker met het busje ja, erop uitgaan? Ik zeer zeker. Marcel is iets minder van overal maar heen. Maar dit vindt hij toch wel leuk om eens te doen. Te gaan proberen. En ja, we zien wel waar we komen en waar we niet komen. Italië? Ik wel, ik denk Marcel niet. Rustig aan beginnen. Ja. En dan heel langzaam, dan krijg je hem door. Hij heeft een aantal jaren stilgestaan voordat ik hem kocht. Ik ben nu kilometers stukje bij beetje aan het maken. En, motortje voorin? Deze heeft motortje voorin. Ja, of voorin, eigenlijk. Ja. Onder de stoel. Ja, het is tenminste lekker warm in de winter. Als je erin zit. Ik vind het altijd boeiend om te zien en vooral te horen wat mensen met auto's hebben. Ik heb er zelf ook eentje die net jarig is geweest en die dus niet meer naar de keuring hoeft. Dus je hebt ook een beetje olie door de aderen lopen in plaats van bloed? Een beetje, ja, beetje maar hoor. Maar ik snap het en het is mooi. Het is... je kunt er veel liefde in kwijt. Ja, en plezier mee hebben. Ja. En wat ik eigenlijk het allerbelangrijkste vind, is dat ik van jou hoor dat jij elke dag met je rugzakje rijdt. Ja. Elke dag een klein stukje is het maar.
ik heb voorheen ergens anders gewerkt, dan moest ik iets verder rijden. Maar ja, dat deed ik ook ermee. En gewoon, ik heb plezier. En weet je wat het is als het slecht weer is en ja, gewoon van het weer. Je komt een bocht om en er komen mensen aangelopen en die lopen echt zo van, moet het weer vandaag? En ze zien je en er komt gewoon een glimlach op hun gezicht. En dat is leuk. Ja. Daar doe je het voor. Ja. Helemaal mee eens. En op andere momenten, als wij een rit hebben, we hebben wel eens een rit hier in Limburg gehad. En op een gegeven moment dat we ook ergens rijden. En dan komen we een bocht om en dan staan er mensen. En ja, dan had ik mijn aanhangertje zelfs er ook nog achter. Ik heb een heel klein aanhangertje er ook nog bij. En komen ze echt, staan ze echt. En die mond zakt open. En we krijgen ineens applaus.